zie, vroeg nog wenig door. Daar zag hij schone meisjes, amuseerde zich enorm. Maar wie hij na 2 weken weer in zijn tuintje stond, dat hij wilde blijven wie hij grootste dreetjes. Het schoonste schepsel van de leen, dat is de kant, dat is de kant. En daarvoor ik al zo gek, want ik ben een echte kankerleen. En waar ik ga, en waar ik sta, niet hard meer voor de kanker slaan. Het schoonste schepsel van de leen, dat is de kanker ganz alleen. Dat zoekt met vastelavond nog ouderwetse spas. Wat kneten langlaufstier met een bekske uit de kas. En beetje op een kronkel, een lekker glaasje bier. Wat meter in Tirol met hier afkonkelijk plezier. Het schoonste schepsel van de leen, dat is de kanker, dat is de kanker. En daarvoor ik al zo gek, want ik ben een echte kankerleen. En waar ik ga, en waar ik sta, wie hard me voor de kanker slaan. Het schoonste schepsel van de leen. Goedemiddag allemaal, van harte welkom op het figuurlijk en letterlijk zonnige Kronkel. Want die brengt altijd en schijnt altijd de zon. Een eerste dank voor de aanwezigheid van de uren, zo'n dat je er zit. Ik heb ook inmiddels de rood-wit-gouden handdrukjes in, ook zo'n dat je er zit. Alle ereleden die aanwezig zijn, ook bedankt. De dames Kronkelaren die weer ongeveer aanwezig zijn en ze stonden er prima op. Ja, voordat we gaan beginnen met de officiële opening, wil ik eerst even persoonlijk nog iets vertellen. Ik wil jullie allemaal, zoals we hier staan, hartstikke bedanken voor de steun die ik en mijn kinderen de afgelopen 15 maanden hebben gehad. Dank daarvoor. Ja, dan hebben we ook besloten om dat jaarlijks hier onze opening te doen. Omdat we vinden dat het een speciaal plaatsje heeft. En dat heeft eigenlijk min of meer te maken met dat Steinbeeld. Dat Steinbeeld is het heilige hartbeeld. Dat is geplaatst in 1932. En toen sting er met het gezicht naar het noorden. Maar om verkeerd technisch terrein hebben ze in 1960 omgedraaid en met het gezicht naar het zuiden gezet. Ja. Ik denk dat je dat moest weten. Volgend jaar vertel ik u wat die verkeerstechnische redenen zijn geweest voor dat ding. We gaan langzaam de padjes opzetten en we gaan de vlag hijsen. En ik wil 10 vragen om de vlag te hijsen. En Mark wil zo het gelijns volkslied opzetten. Hijs de vlag in alle straten, in de geuren wordt met goud. Ik ken dit altijd verlaten op de stad waarvan ik houd. Drijvend op de struin der tijd, zonder twijfel, zonder spiel, lief ik houden van geleen, al mijn levensjaren. Energie door alle jaren, langs Goed, dan ga ik nu de vereniging voorstellen. En dat ga ik doen. Ik begin eerst met de jeugdraad. Ja, nu ken ik ze natuurlijk alleen als eerste van achter, dus ik loop een beetje naar voren. Nee, toch niet? Zo. Ik ga hem voorstellen aan de jeugdraad. De eerste, Remco Kramer. Niel van der Wal. Piet van der Wal. Torsten Jansen. En als laatste Lis Kallemijn.
En dus, ja, die geeft zich niet alles op. En we gaan zich nu ook installeren bij de jeugdraad. En ik wil onze voorzitter vragen om Lis te installeren bij de jeugdraad. Kleren brengt goed. Mogen een applaus voor onze jeugdraad. En dan gaan we natuurlijk naar de Danse Mariekes toe. En dan begin ik met Mila Frikkel, Nina Lahaan, Romy Kramer, Marit Jansen, Zoe Wolthuis, Jana Smits, Noraya Lin, Evie Vonken, Tess Wijzen en Tess Kallemijn. En dan wil ik de laatste 4, Noraya, Evie, Tess en Tess, even die stapje naar voren doen. Want ook hier wordt geïnstalleerd bij de dansmariekes. Kleren brengt goed. Ik weet het zo niet bij. Kleren brengt goed. Kleren brengt goed. Kleren brengt goed. Mogen David applaus voor onze dansmariekes. En dan wil ik vragen of de dansmariekes blijven staan om de dans te doen en dat de jeugdraad even gaat naar achter gaat.
horen die niet horen van ons. En hoe kunnen we hier niet horen? Dat is iets van de koning. Laat even straks nog naar voren. Prinses Anne en ook jeugdprins Dien. Voordat ik de raad kan voorstellen, wil ik eerst even deze twee kanjers nog benoemen. Prinses Anne de Eerste, ook de eerste in Geleen. En hier onze jeugdprins Dien de Eerste. En ik ga hem niet de microfoon geven, want in zijn liefspreuk, al Dien een liefspreuk, en toen kent ze me zeker nog. Met 3,5 mogen bij de jeugdraad en kijk ik tegen alle prinsen op. Meneer Druimke hem nu uit. Dus lachen, niet springen, hals, we gaan dit jaar helemaal los. Alle af! Ja, prinses Anne, doe dat hem zeker nog, hè. Als kronkelerenke geboren en daarna als Marieke, zit me het vastelovensvieren wel in mijn prikken. Pap, maar mijn broer kan je al eerder de eer om samen lucht te genieten van spas en plezier. Als eerste prinses zit je misschien een beetje in de war, maar deze vastelovend en trek ik samen met u aan de kronkelse kap. Kronkel, alle af! Goed, voordat ik nog naar de raad ga, zijn ik achterstaan oud-prins Paul van Aarschot, maar ook oud-jeugdprins Nigel Boon. Ja, van harte welkom. Goed, ik ga de raad aan u voorstellen en ik begin altijd als eerste met de voorzitter Richard Wolthuis. Dan de penningmeester Enrico Kramer. Dan hebben we de secretaris Larry Kerkhoffs. Onze toepmeester Jan Baaiens. Het presentatiebrein van de vereniging Erik Weens. Het enigste lid van de vereniging Rick Schmitz. Onze historicus Jos Kneepkes. Dan natuurlijk onze brandweerman John Vissers. Onze horeca-expert Erwin Kramer. En dan ons geëmigreerd lid Stan Koslowski. Hij is nu Fries geworden. En onze metselaar Danny Bekkers. Daar zijn we erbij nou. Maar eerst gewoon ik nog de kanjers vertellen wij dat zijn. En dan begin ik eerst, die vandaag ook het leeg en geluid heeft gedaan. Mark en het leeg perfect van elkaar. Mark Wijzen. Dan hebben we Igor Kremers. En dan hebben we ook een unie en dat moet even naar voren komen. En dat is Micha Mures. Kom eens even naar voren. Want ook dit gewoon voor installeren. En Richard gaat dat doen. Ik weet niet wie Richard zich de dag heeft, maar wil je maar even installeren?
Hij is het vergeten. Gisteren in de kerk heb ik een heel verhaal over communicatie gehad. Over miscommunicatie en een reus. Volgens mij over een reusmomentje. Goed bezig. Concoleren werkt goed. Nou, wie alsjeblieft even staan. Hè? Ja, want voorlopig niet iedereen staan, want dat is natuurlijk ook een vrouw. En Joyce wil zo even deze kant komen. Ja, Misha, de kent ze niet zo'n vrouw. En de vrouw zou daar ook niet zo'n niet kennen. Dus daar verstaan je nu alle twee. Dit gaan we voor installeren. Van bij de dames concoleren. En ik wil Richard vragen om de spang op te spellen. Concoleren werkt goed. Ja, meneer de voorzitter, er natuurlijk ook een puntje bij. Hè? En dan mogen ze weer punnen. Ja, en dan, dankjewel. Ik ben toch weer niet verstorven, dus ik, ja, dat heb wel, goed. Dan hebben we nog twee mannen van het AIPK, Thijs Kramer en Sam Kramer. Hartelijk welkom. Goed, en dan ben ik ene heb ik nog niet benoemd, maar daar wil ik wel speciaal benoemen. Als toen ik eerst even vastgehouden. Maud Jacobs. En Maud is het hele seizoen bij Smit geweest en is de adjudante van anderen geweest. En een geweldige titel over gehad. En mogen een daverend applaus voor onze Maud. Ja, kom maar, Geloof. Als het niet besloten te duister is. Dat hoeft niet, echt niet. Ja, houd die maar aan de andere vast. Dit wordt een officieel gedeelte. Ik nodig je van harte uit om middels met ene te gaan drinken in de boerderie die de weg voorzichtig versterkt aan de linkse kant. En dan ik heb nog een slag met één glas neer. Hartelijk dank voor uw komst en tot dadelijk.